Ken je dat? Char siu. Dat is zo'n typisch Chinees gerecht. Varkensvlees, geroosterd, rood gekleurd. Je vindt het bijna in elk Chinees restaurant. Je vindt het ook in Surinaamse eethuisjes. Dat doen ze het weer op een broodje. Daar schrijven ze het dan weer char siu. Je hebt verschillende schrijfwijzen. Ik weet ook niet precies hoe je het uitspreekt. Char siu. Als het niet goed is, verbeter me. Maar dat wil ik vandaag gaan maken. Ik heb het nog nooit gemaakt. Maar dat is juist de uitdaging natuurlijk. Maar voordat we kunnen beginnen met het varkensvlees roosteren, moet het eerst een hele nacht gemarineerd worden. Dus begin op tijd, begin een dag van tevoren. Ik heb gisteren dus het vlees al gemarineerd, in de koelkast gezet. Hoe je dat doet, zie je in het filmpje wat nu komt. Yesterday. Ik heb hier zo'n 1,5 kilo varkensschouder, procureur. Kan je bij de groothandel kopen of bij een goede slager. En dat gaan we eerst even in plakken snijden van ongeveer 1 centimeter. Al het vlees leggen we in een ovenschaal. Nou, dan gaan we marinade maken door al deze ingrediënten door elkaar te mengen. En dan over het vlees te gieten en in te masseren. We gebruiken Shaoxing rijstwijn. Dat is eigenlijk een soort, ja, je kan het bijna zien als een Chinese sherry. En als je dit niet kan krijgen, nou, dan moet je maar gewoon sherry gebruiken. We gebruiken oestersaus, maïzena, lichte bastardsuiker, sojasaus, hoisinsaus, honing, 5 spices powder en een rode kleurstof, rode voedingskleurstof. Want dat Chinese vlees, ja, dit Chinese vlees ziet er altijd heel rood uit en dat verkrijgen we hiermee. Doe in een kom een half kopje hoisinsaus, een half kopje honing, een half kopje lichte sojasaus, een half kopje Shaoxing rijstwijn of sherry als je niet anders hebt, een half kopje lichtbruine bastardsuiker, 4 eetlepels oestersaus. Oestersaus wordt ook veel in de Thaise keuken gebruikt. Heel veel bij roerbakgerechten gaat het erdoor. In de Thaise kip cashewnoten gaat het ook door. Als je hier in de hoek op de link klikt, dan ga je naar de video van de Thaise kip cashewnoten. Daar heb ik een keer een video over gemaakt. Dan voeg ik 2 theelepels Chinees 5 spices powder toe. Ik voeg 2 theelepels knoflookpoeder toe. 2 theelepels maïzena. Nou, het is allemaal 2 theelepels, dus dat is makkelijk. En 2 theelepels voedingskleurstof. Rode kleurstof. Je hebt het ook in groen en in geel, maar dan ziet het niet zo lekker eruit. En dat mengen we even door elkaar. Dan giet je de saus over het vlees. En dan moet je het vlees even in gaan masseren, maar omdat we van die rode kleurstof hebben gebruikt, trek ik wel even een paar plastic handschoentjes aan. Anders loop je een paar dagen met van die rode handen. Dat wil je waarschijnlijk niet hebben. Masseer het maar even lekker in met liefde. Alsof je je vrouw aan het masseren bent. Of je man. Nou, dan dekken we dit even af met plastic folie. En dan moet het minstens 24 uur in de koelkast marineren. Liefst 48 uur, maar dat is heel erg lang. Dus als je geen zin hebt om daarop te wachten, gaan we gewoon na 24 uur verder. Doe ik zelf ook. Ik zie je morgen wel weer. Tot morgen. The next day. Zo, hier is het gemarineerde vlees weer terug. Verwarm de oven voor op grillstand 200 graden.
Pak dan een ovenschaal waarin het kan uitlekken en leg daar het rooster bovenop. En dan leggen we die lapjes vlees, die gaan we dan zo hierboven roosteren. Nou, het vlees gaat eerst voor deze kant 25 minuten in de oven. Daarna draai ik ze om. Dan kan de andere kant grillen. En dan gaat het nog eens, dan laten we het nog eens 25 minuten bakken. Na 25 minuutjes halen we dat vlees eventjes uit de oven. En dan gaan we het omdraaien. Zo, ik kan de andere kant even roosteren. En dan zetten we nog een keer 25 minuten in de oven. Ik kook in de tussentijd wat geurige pandanrijst om erbij te eten straks. Nou, dan heb ik hier een kom gevuld met een flinke hand worteljulienne, dun gesneden witte kool, een handje taugé, een paar stukjes paprika en een bos uien in ringetjes gesneden. Die ga ik even overgieten met gekookt water. En dan dek ik even 3 minuten af en dan giet ik het weer af. En dan kunnen we dat gewoon gebruiken als een soort salade. A few moments later. Na 3 minuutjes ga ik het weer afgieten. Je mag het ook korter in kokend water laten staan. Dan hou je de groente wat knapperiger. Dan doe ik er 2 eetlepels witte bastardsuiker bij. Want ik wil het zoet-zuur gaan maken. Nou, dat zure krijg je dus door er azijn bij te gieten. Ik heb hier Chinese rijstazijn. Je kan ook gewoon normale huishouden- en keukenazijn nemen hoor. Doe een beetje zo'n scheutje erin. Komt niet zo nauw. Maar niet al te veel, want ja, dan wordt het weer zo zuur. En schep het maar even lekker door elkaar heen. Nou, laten we even lekker intrekken. Intussen is het vlees lekker aan het roosteren. Dan kunnen we straks lekker eten. De marinade die we over hebben, die doen we even in een sauspannetje. En die gaan we even aan de kook brengen en 10 minuten laten indikken. En dat smeren we straks weer over dat vlees heen. En als je rooster nou niet groot genoeg was om al het vlees klaar te maken, ja, dan moet je het even in 2 keer doen. Ik heb zelf ook nog wat vlees over, wat ik straks nog extra ga bakken. Nadat we 25 minuten de andere kant hebben gebakken, kwassen we de stukjes vlees even in met de ingedikte saus. En dan zetten we even 5 minuten nog even terug in de oven. Doen we de andere kant ook nog eventjes inkwasten. 5 minuutjes bakken. En dan is het klaar. Na 5 minuutjes grillen draai je het even om. Je ziet dat er niet zo heel veel overblijft van het vlees. Hè? Je verliest zo ongeveer de helft. Dat is al het vet wat eruit loopt natuurlijk. En de achterkant smeren we ook even in met de saus. En eventjes voor 5 minuten de oven in. Nou, als het dan klaar is, dan gaan we even wat van die vleesjes in plakjes snijden.
Dan leggen we wat bosuitjes zo over. En dan is het eigenlijk al goed om zo te eten. We gaan maken er straks wel een bordje van. Maar ik ga het toch eerst even proeven. Super goed. Echt heel erg lekker. Het is lekker zoet en zoutig. De marinade koffie goed door. Het vlees is ondanks de lange bereidingstijd hartstikke mals gebleven. Echt lekker hoor. Probeer het zelf ook maar eens thuis. Eigenlijk is het helemaal niet zo moeilijk. Het heeft alleen een lange bereidingstijd. Tenminste, je moet het een nacht laten marineren. En dan alles bij elkaar een uurtje in de oven. En dan ben je klaar. En dan serveer je het zo ongeveer op een bordje. En met het bolletje rijst erbij. De groentesalade die zoetzuur is gemaakt. En natuurlijk het vlees. Het recept kun je terugvinden op travelandfoodblog.nl. Je kunt het recept ook vinden via de link in de beschrijving onder deze video. En tot de volgende keer. Dag!